moment ben we druk bezig met zonnezekken aan te brengen. En we kregen bij het kantoor hebben we een stuk aanpakt, want we hebben hier een vrij leeg punt. En we staan nu aan een meer. Dat is eigenlijk de kruising tussen het Prinses Margriet-kanaal en de staande Maastroute. En als de wind hier opstiert, dan kunnen dus die kanalen die kunnen hier opstuwen in de meers is maar. En daar hebben we nog een 15 tot 20 centimeter speling. Maar als ze het roeren dat er nog een stuk water hierheen komt. Dus dat is even afwachten wat er gebeurt. Dus we proberen nou de zwakke plekken nog in kaart te brengen. En dat we daar nog wat extra dwang kennen. Hoeveel mensen heb ik in die gehoord aan de evacuatie? Nou, voor mij die voelt het enorm mooi, want iedereen hier zegt, nou ja, het zal wel mooi vallen. Maar een uur of 4 waar iedereen toch wat zenuwachtig en dan zou je zo weer een uurtocht. Dus er zitten nog net vol meer mensen hier. Nee, meestal zo voort.